En dames 31 tussen, die hadden we natuurlijk al voorgesteld, dus we gaan lekker beginnen. Helemaal vooraan is het dus inmiddels, als er geen foutjes meer gemaakt worden en als hij op zijn fiets blijft zitten, wel een beetje duidelijk wie hier vandaag wereldkampioen gaat worden. Dus Christian Verhagen is nog steeds op 1, Sigurd Everts op 2 en inderdaad een derde positie daar dan voor Aaron de Kolsteen. En dat is de vraag van het Oster misschien nog langs gaat komen, het lijkt niet meer te gaan lukken. Dus Christian Verhagen, hij pakt hier die titel. Gaan wij kijken aan het hek.